Ik heb flaporen. Niet extreem, in elk geval zodanig. Ja, in mijn tienertijd was ik daar onzeker over. Dus wat ik dan vaak deed, als ik dan met een meisje aan het praten was, ging ik zo'n beetje gedraaid naar haar toe staan. Ja, zodat ze hopelijk niet zag dat ik flaporen had. Ja, wat ook al meteen aangeeft, ja, dat ik nog niet echt dacht in termen van een lange termijn relatie. Ja, zoiets ga je nooit lang volhouden. Ja, lijkt me sterk dat ik op mijn 20-jarige jubileum tegen haar zou kunnen zeggen: lieverd, ik moet je wel bekennen, ik heb flaporen. Ja, nee, maar ik heb ons al die tijd zo gedraaid naar je toegestaan, dus dat zag je helemaal niet. En dan zei ze: oh Tim, wat een opluchting, want ik heb ook altijd gedraaid naar jou toegestaan, want ik mis één arm. Nou, komt dat even mooi uit? Onwaarschijnlijk. Nou, als geen andere diersoort verstaat de mens en de kunst van het verhullen. Nee, Beethoven die naar het platteland vlucht om zijn doofheid te verbergen. En Josephine nooit de tanden liet zien. En ik denk vaak is het niet eens het gebrek zelf waar we het meest onder lijden. Maar de schaamte ervoor